1. Zie je een wc-rol? In de wc. Makkelijk. Pak iets werst uit drinkenkist. Dit is wel heel makkelijk. Betink een wut dat begint met een k. Een k. Betink een wut dat begint met een k. Keutel. Bouw een hoeske, maar zelfs weet er weg van. Ik zeg maar mijn hoeske, toch? Ja, zag ik dat een hoeske. Ik weet net wat er bedijn had, maar dit wordt een heel bijzonder hoeske. Ik ga jij wat op. Dit is een foto. Ja, nou weet ik het. Ja? Ja, de gitaar. Even zien. Krijg het ons om in de hand. Krijg het ons om. Dat is wel te lang. Dat is wel te lang. Dan zie ik iets van precies een meterheid. Dit is echt een lastige dan ik dacht.